Een officiële storm wie het net, maar de harde wind in het watergebied zorgen wel voor een soort problemen. Vooral de combinatie met de losslaande containers maakt het extra spannend. Op de Watereilanden stroepten het Stroon en de Veerdammen onder en bij Haas en Lauwerseeg speelde Gwot on. Verslagjouwer Remco de Vries die is de hele dag al op Skilge. Ja Remco, waarom wie het nou zo spannend? Nou, kijk, wat zei de wind die helpt on, het water kwam omheen en net heel vier van de kust van Skilge liggen natuurlijk een heel soort containers onder water. En ik een heel soort Skilgestochten. Dat komt net goed, die containers komen deze kant uit en dan krijgen wij correct weer dezelfde situatie die wij jeder ik op Skilge gingen. Ja, dat wie zelfs een nachtmerrie. Maar is het door die hurre wie waar Nijgwort onspeelt dan op het eiland? Nou, net een heel soort, vol wat, maar net een heel soort spul. Wat er wel gebeurt is dat er 2 containers ten noorden van Skilge gelokaliseerd zijn met sonar en die ben futhellen. Ja, dan wist wel hoe het gaat op Facebook ginnen dan verhalen de ronde dat er dan toch nog ergens een container lijdt. Kist er wat hoe zeggen? Klopt dat ja of nee? Ja, op een gegeven moment kwam dat verhaal los. Er was zelfs een bevestiging van de gemeente. Die dacht ik van, er moet een container liggen ergens ten eerste van Midsloon aan zee. En ja, wij zijn er heen en west. Een heel soort eilanden zijn er heen en west. Eens waren de mensen behoorlijk een beetje gek in de kop. Die dachten van, wij moeten bijwijzen, want wat zit er in die container? En wij zijn ziek op Ziek-West naar die container. En daar hebben we de volgende bijdrage van maken. De wien raasde van de morgen over het eiland heen. Al gauw stiert de haven voor een grutpad onder water. De veertjenst moest een tiert opsquatten worden. Aan de andere kant van het eiland wie vooral de vraag of er nog containers aanspelen zonen. Nou, tot nu toe lijkt het mee te vallen. Alleen je weet nooit wat er gebeurt. Het is nog te hoog water om het strand langs te rijden. Dus wat er verderop op het eiland gebeurt, dat is nog niet duidelijk. Je weet nooit wanneer een container openslaat, waar hij open gaat. Dus het blijft koffiedik kijken. Een aantal mensen trotseerden het waar om das nog even een deal van het strandskind te maken. Wat er ondergestoven was, dat stuift nou weer vrij. Dus dat kan je gewoon makkelijk oprapen. Kijk rond, dan weet je wat de motivatie is. Ik bedoel, het is doodzonde dat er zoveel verbruiksmateriaal wat gewoon rotzooi is in de duinen ligt. En ik denk, als je over de duinen heen gaat, dat je nog schrikt wat je daar allemaal ziet. Op een bepaald stuit kan er ook nog nice dat er een container aanspeeld wezen zou. Ja, iedereen die rijdt er natuurlijk naartoe en tot de ossen het water over het dak heen vliegt en alles. En ik denk dat er nu wel een 100-tal jeeps staan en mannen met waterpakken aan en alliancepakken aan om daar naartoe te gaan natuurlijk. Dat ik blijf hier maar rustig aan kijken en afwachten wat die dingen die hier gebeuren gaan hier. Maar het bleek de vals alarm. Op het water waren al containers voeren. Bergingsbureau BDS vond er 2 bij Schiermonnikoog en sleepten ze mij weer om naar Lauwerseeg. Een van de malien moest op de container klimmen om het vers te binden aan het schip. Ja, heftig. Ja, we kregen bericht dat hij losgeslagen was en daar ben we erheen gegaan. En nou ja, dat is een hele tour om erop te komen en om dan vast te krijgen. Ja, spannende dag daar. Voor deze man, maar ook op die eiland. Maar er zijn meer eilanden. Hoe ging het op Big Vlieland of Ameland? Op Vlieland wie er behoorlijk zo'n-uitslag. En als je naar Ameland zegt, dan is er bij Hollum een oude boorlocatie van de naam bij Versmarige Groen. Ze hebben zocht die beschermend in de zee van Joert. Daar is net heel slag en er is behoorlijk wat futslijn. En ik bij Lauwerseeg is er behoorlijk wat Nijgoed aanspeelt, maar dat wordt morgen weer futhellen. Ja, en wat is de verwachting nou voor Joen en voor morgen op Skilge? Wat zal er gebeuren? Nou, het wordt aanstaan van Joen natuurlijk weer heeg wetter. En het zou wijzen kennen dat mij dat hege wetter doch nog weer Nijgwort uit containers hier het eiland bericht. Ze binnen om 4 uur correct begon te vergaderen hier. De meesten van de gemeente, Rijkswaterstaat, Staatsbosbeheer, politie, brandwacht, alles zit nog bij elkaar om met elkaar goede afspraken te maken voor het geval dat het doch nog weer misgaat. Nou, genoeg werk nog voor die, Remco. Tegen dank daar van Skilge. En meer naar Oerestorm en oorzaken uit Friesland krijg je nou van Afgeboven. Het Frieske Geer had de situatie op Harrenboetendikse land in Noord-Friesland goed in de gaten houden. Het bad net heel vaak dat die onderstroepen met water. En vanwege de containerramp kon het samenwijzen dat er een prutte afval op het longen speelde. Het is een spectaculair gezicht hoe het wetterterrein vindt hoe het Boetendikse land bij Ververt. Op een enkele sherrycannij valt het mij het afval vanuit de containers hier verder staan. Wij hier wat we zien in de gedachten van als er een soort onspeelde, maar we wat organiseren om het op te redden.
Maar als het nou ligt, komt er vanuit de containers hier op Friesland Boetendieks net heel veel aan. Dus had het Frieske Geer in het voor rekening houden met minder gunstige omstandigheden. Ja, die risico's die zeer reëel. Het is echt de vraag van hoe horen de containers zich die nou nog onder water zitten. Barsten die ook hier met het geweld van de natuur? Of valt dat een slag daar? Dat is een afwachting voor ons. Maar ja, we staan maar op één plakje en het is een heel groot gebied, dus er kan op andere plekken wel oorzaken. Dus dat hebben we nog goed beschermd. Maar ik hoop dat het afvalt en dat we net al te vol rotzooi je krijgen. Bij Lauwerzeeg wie het beeld wel hier los. Daar lijnen de dieken onder het plastic en rond de haven onder. Ja, de dieken, hoorden die het wol? Een vraag van het waterschip, al wie ik verharren joert dat orenprobleem volle wichtiger. Wat speelt er al jaar aan? In elk geval reden genoeg om diekbewaking in te stellen. Voor Jan Wolters is het joert een hele drokkerdij. Hij houdt de boel bij Haans goed in de gaten. Het is natuurlijk lastig om tijdens heegwetter te zien wat er precies gebeurt, omdat die golven er al hierop staan. Maar dat, tussen die golven in kun je wel zien dat de dik echt beschadigd, ja of nee. En als je een beschadiging ziet, dan is het tijd om dat zo gauw mogelijk te rapporteren. En als het dan weer leger wetter wordt, dat we dan echt zo snel mogelijk in actie komen kunnen op dat plekje dat er skiën is. Wolters is een van de 20 diekwachters joert. Zond van de Moon beukt de Hudde Noordwestenwien op de Frieske kusten. Verschate havens op de eilanden, in Lauwerzeeg en Holwert, stroepen onder. In Haas wordt van de Moon betiert de keermorren sletten vanwege het springtij en de hege wetterstorm. In de rin van de dij doch blikken dat het wetterschip de zaak onder controle had. We wisten dat de dieken het wel horen zullen. We hebben altijd wel maar hege wetter. Ik zeker maar springtij houden wij onze dieken goed in de gaten. Dus we hier in de ploeg al klaar staan. Maar ja, zo'n de rommel die ons speelt en je weet er net wat nog meer komt, wie hem er echt wacht op om het met te zitten. Rommel, daar had het wetterschip meer zwaar genoeg. Het is afkomstig van de haast 300 containers die de MSC Zoe verleen had. De Huddewien blaast het woord de verste wal op. Wat is goed eigenlijk, handtaskes, maar ook nog verpakkingsmateriaal. Gewoon eigenlijk troep als ik eerlijk ben. Versmargers van ons mooie milieu. Eerst letter zal duidelijk worden hoe vol het nou correct onspielt. Diekwachter Wolters en zijn collega's blowen er wacht op.